Goedemiddag. Hoi. Peet, waar zijn we? In Zeeland. Zeeland. En waar precies in Zeeland? Vrouwen. Nee, ja, we staan op de camping. En de, nou heet dat? Klein mini-camping. Mini-camping. Klein Arendsrust. Ja. Daar moest er even over nadenken. Want zijn, ja, er zit geloof ik op dat stukje zit geloof ik 4 van die mini-campings. Ja, bizar. We stonden ook op de verkeerde, want wij staan op Klein Arendsrust, maar daarnaast is het Nieuw Arendsrust. Ja, ja, het was een beetje verwarrend. Wij zag iets met Arend, dus we dachten, nou, het zal hier wel we zijn. Er. Maar dat was het niet. Nee. Maar, ja, we zitten even op de steiger bij het Veerse Meer is dit. Altijd wel lekker rustig. Heel zen. Wat je eigenlijk toch ook weer over na gaat denken, zullen we ook een bootje kopen? Ja. Gaat niet door. Nou, we kennen wel denken, maar... Dromen. Zo'n opblaasding is misschien wel wat... zo'n roeibootje. Ja. Dus nou, we hebben net even lekker een bammetje gereden hier op Steigertje. Maar ik denk dat het tijd wordt voor een bakkie. Ja, lekker bakkie koffie. Hebben we wel verdiend. De tijd voor een bakkie koffie. Ja. Dus we gaan even naar het dorpje... Van Vrouwenpolder. Polder. En daar kunnen we best een bak koffie scoren. Dus, zeker weten. Op naar Vrouwenpolder. Ja. We zijn in Vrouwenpolder. In Veren. Heel leuk, heel gezellig, maar heel toeristisch. I could never settle down too far away from my gonna
I can tell. We zijn inmiddels weer terug in de camper. Het is helaas weer gaan regenen. Het is 6:30 en het is tijd voor het eten. Wat gaan we maken, Peter? Nou, we hebben courgettesoep al thuis al gemaakt. Ja? Ik ben nu gerookte kip in stukjes aan het snijden. Ja? Het is een kwestie van de courgettesoep opwarmen. Nog een beetje zuiverspread toevoegen, dan maken we het iets romiger mee. En dan is het eten maar. Ja, het is, normaal ben ik niet zo van de soepen. En zeker niet van de courgettesoep. Want dan vind ik courgette wel. Vind ik niet lekker. Maar deze hebben we vorige week al een keer gegeten. Super soepie. Nou, eet smakelijk, Mop. Eet zo. Nou, we hebben heerlijk soepje gegeten. Gaan eventjes flesjes water vullen. Maar ik laat dat hiernaast, hebben ze dat al slimmer gedaan met die fietsen. Peter, dat laat ik even zien. Want dat ben het wel gewend, maar hier zit wel netjes uit. Kijk, oh, dit is ook wel leuk. Hier hebben ze, als ze eieren over hebben, dan... leggen ze hier de eitjes in van de kippies en die kan je dan pakken. Eens even kijken. Kijk, dit hebben ze wel slim gedaan. Hier heb je het chemisch toiletje trouwens. Maar kijk. Hier kan je je fietsen plaatsen. En hier kan je de was doen. Koelkast. Oh ja, hier hebben we van die borden. En... wat ook wel handig leuk is. Je kan hier je ijsje halen. Kijk, er staan hier prijzen op, schappelijke prijzen op. Nou, kun je gewoon pakken. Helemaal goud. En dan moet je daar, volgens mij, moet je daar ergens invullen of zo. Op dat bord schrijven. Nou, dat kan je. Maar het is allemaal op goed vertrouwen. Dus, dat is knap. Bij ons hoef je het niet te doen, want dan is de vriezer leeg. En dan zeggen ze, leg er nog geen briefje bij, dankjewel, maar... Volgende week, dan zeggen ze, volgende week komen we weer terug. Maar dit hebben ze wel netjes gedaan. Ja. He, want ik heb al vaker zo'n hokje dat je fietsen neer kan. Maar het is hier gewoon keurig verzorgd allemaal. Dus. Overigens, de hele camping is op zich netjes. Mini camping, maar alles erop en eraan. En alles schoon, heel netjes. Dus
Geen klagen. Dus wij gaan even een bakje doen. Goedemorgen. Goedemorgen. Het zit er weer op. Ja. En, helaas, hè? Helaas. We hebben het hier goed naar ons heen gehad. Ja, dat was een heel leuk. Een mooie omgeving. Ja. Leuke camping, mooie camping, heb ik al eerder gezegd. Maar nee, zullen we aanraden. We gaan hier nog een keertje terugkomen. Ja, dat had ik ook al op iets van Instagram van jou gezegd. We zullen zeker nog wel een keertje terugkomen. Heel goed. Het is echt een hele leuke omgeving. Genoeg te zien. Ja. Nou, ik wou zeggen, joh, dit was hem voor deze week. Ja. Geef even een duimpje. Kunnen zien en heel graag tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Doei. Doeg.